Welcome, dames en heren. It is the week of the 14th tot en met the 20th. Now, some sort of information come from a bank financial institution. Mensen recognize that there was some sort of a fraud. So it says, iemand heb je opgelicht and a bank financial institution now recognize that it was a fraud over heel veel geld. En het wordt een onderzoek wordt geplaatst hierover en mensen zitten bekijken. Nou, mensen zitten zien some sort of a deceptiveness with a jonge vrouw hebben gefraudeerd a corporation institution. En ik zie dat het komt best wel uit. Heel veel geld. A bank financial institution komt achter dat een jonge dame heeft gefraudeerd a bank financial institution en heeft geld genomen om de volste benodigdheid. Heel veel van jullie staan stevig in je schoenen tegen deze situatie. Ik zie verdriet voor een Scorpion man, verdriet voor een Ramley of Wolfschotten person van Wakens dat mensen is nou achtergekomen wat ze heeft gedaan. Je wordt succesvol over een corrupt advocaat van een ander land. En je wordt succesvol overkomt een corrupt ramman. Deze ramman is je grootste vijand samen met de Scorpion man en een corrupt ambtenaar of advocaat van een ander land. Mensen recognize dat deze ramman samen met een kreeft en een Scorpion man en een jonge advocaat van een ander land. This person is een advocaat van een ander land. Heeft gefraudeerd en probeert een nieuw start te krijgen omdat ze hebben fraud in haar land gedaan. Deze advocaat en ze heeft opgebeld een ander land en vraagt voor een vrouw informatie. Some sort of a new start voor haarzelf om te krijgen. De vrouw heeft haar niet gevraagd. En dit is wat ik zeg, dames en heren. En ik denk dat ambtenaars moeten getraind. Omdat ik heb het gezien van mezelf. En dat allemaal. De enige tijd dat informatie moet verstrekken aan een ander land is door een ambassade. Een ambassade kan, en niet altijd, omdat er is corrupt mensen in ambassade. En daarom, mensen die werken in ambassade is veranderd iedere 5 jaar. En weet je waarom? Omdat corruptie bestaat, oké? Dus het maakt niet uit. Corruptie bestaat van bovenaan naar beneden, oké? Niet iedereen, maar er is altijd in een groep of 10, 5 mensen is corrupt, oké? Door onder de tafel te betalen, wil ze alles aan wat doen. Sommige mensen is boven water. So, meestal van de mensen, en ik zie dat er is corruptie. Dat is gebeurd. En deze advocaat is een jong advocaat van een land, een buitenland. En deze advocaat heeft gebeld Nederlands en vraagt voor iemand data en informatie om de volste benodigdheid. Deze persoon probeert iemand om deze informatie te krijgen vanuit Nederlands om te geven aan iemand om de volste benodigdheid en te frauderen. Data en informatie om iemand in Nederlands te krijgen. Nou, deze advocaat heeft problemen in haar land. En recognize dat ze gaat een straf gaan krijgen. En ze probeert data en informatie van iemand dat ze weet dat woont in Nederlands. Om te krijgen om een nieuw start te geven in Nederlands. En ik denk dat de inlichtingendienst gaat hier achter komen wat deze persoon heeft gedaan. Deze persoon heeft op Nederlands gebeld om de volste benodigdheid en vragen. Dit is een stiermaker of Stenbock advocaat. En vragen data en informatie van een vrouw op om te geven aan iemand om de vrouw informatie en data te gebruiken om in Nederlands te komen. En dit is een situatie. De laatste keer en in de week zagen we op televisie over wat de politie heeft gedaan om een groot groep van criminal, international criminal. En dit is wat ik zit om te zeggen. Ik weet niet als jullie hebben mij gevolgd om die
van de Engelse kanalen. Maar ik zit van 2012 identiteiten te onderzoeken. En dames en heren, ik heb jullie gewaarschuwd wat je moet doen. Wie? Je paspoort. Als je gaat zaken doen of je gaat even op internet gaan winkelen en dat soort dingen. Gebruik nooit je paspoort gebruik je paspoort niet. Oké? Kies voor een national identity, oké? Dus je hebt een identity card en als je gaat iets doen met het buitenland, dat doe je. Niet in Europa, maar buiten Europa, oké? En sommige European countries gebruik je paspoort niet, dames en heren. Ik vraag je even, oké? En wat zie ik hier is heel veel fraud wordt gecreëerd vanwege dat mensen in het buitenland dus gebruiken Nederlandse data en informatie. En de ding is dat ambtenaren moeten goed getraind worden, omdat sommige mensen is niet van op de hoogte over regels met buitenlanders, oké? En de landen, oké, ja, je kan niet alles weten. Ja, ik ben iemand dat is bekend van internationaal zaak, maar ook bekend van internationale rechten en dat soort dingen. Het is anders. Niet iedereen weet deze soort van dingen. Maar ik vind dat ambtenaar, je kan echt niet. Ik vind dat als iemand vanuit het buitenland gaat even bellen en vragen voor informatie, eerst vraag de mensen, omdat iedereen heeft een 06-nummer. Bel de persoon op, vraag ze even bij de gemeentehuis te komen en vraag ze als ze weet deze mensen en weet wie deze mensen is. Het is hetzelfde voor KWK. Mensen kunnen gewoon even je KWK even gaan aanvragen. Nee, dat kan niet, omdat sommige mensen werken vanuit huis. En mensen privacy, daar is privacywet, oké? En het is zoveel keer overtreden in Nederland dat het is niet goed. En dat deze advocaat in het buitenland is, iedereen kan bel op en zeggen, hey, ik bel van deze advocaat kantoor in wherever en ik vraag om dat en informatie. Nee, je kan het niet doorgeven, mensen. Jij moet de mensen gaan bellen of een e-mail via online.nl. Dames en heren, als we dat niet doen, heel veel Nederlandse informatie wordt gefalsificeerd en gedobbeld, oké? En wij als Nederlanders krijgen de dupe hiervan, omdat mensen komen op onze identity om te gaan leveren. Het is het grootste probleem dat gebeurt. Deze advocaat is een criminal advocaat van een onderland dat heeft Nederlands opgebeld en een ambtenaar had deelt een informatie om deze persoon gegeven om de valse benodigdheid. Snap je? Kijk, jullie moeten leren. Niet iedereen is corrupt. Maar in iedere ambassade, consulaat, dat is 5 mensen dat is corrupt. Oké? It is as if you can niet have good and bad. Okay? There is corruptie in the police corps. There's corruptie in alle organisaties. Oké, maar het is altijd 5% van de mensen. Dat betekent dat deze mensen, als je vraagt ze, hey, ik geef je 5000 om even deze informatie te krijgen. Je gaat ja zeggen. En geen vragen om te krijgen, wat als ik word gepakt? Of moet ik dit? Als je neemt het 1 keer, die komt terug en terug en terug en terug en terug. En dan je wordt in een cyclus waar je zit data en informatie te verkopen, maar op 1 dag je wordt gepakt. Dus je kan ook die organisatie verlaten. En meestal voor mensen die verlaten de organisatie omdat die denken, oh, ik heb het meerdere keer gekregen. Maar meestal iemand van ogen op kan dit al zien en zit om te bekijken en laat de mensen het even uitlopen. En dit is een situatie, dames en heren. En ik vind dat Nederlands moet een nieuwe recht even gaan inbrengen. Iedereen die in Nederland woont, er is heel veel werkloosheid in Nederland. Gebruik de mensen om gemeentetelefoontjes aan te nemen. Omdat alle telefoongesprekken
opgenomen. En mensen die in de Antillen wonen, laat ze hun dingen doen. Omdat het probleem is dat als de mensen in de Antillen in de Antillen, Nederlands Antillen, can access de data van Nederlands. Het is ook niet goed, omdat er is meer corruptie in de Nederlands Antillen dan in Nederlands. Nederlands kan controle over hebben, maar in de Antillians, omdat in de noorden side, is daar meer corruptie, oké? Omdat het is een grote ding dat iedereen is van op de hoogte. Er is meer corruptie daar dan in Nederlands. En het is waar, voor het jaar van sinds 2012 zit ik de onderzoek met identity theft. Dames en heren, je willen niet weten. Oké, en dit is een situatie waar ik vind dat ambtenaren moeten getraind worden. En niet iedereen dat vanuit het buitenlanden gaat iets vragen over iemand. Je moet de persoon eerst opnemen, some sort of a manier opneem, whatever de situatie is. Neem contact op met de persoon. Ken je deze organisatie? Zit je zaken te doen met deze organisatie? Omdat mensengegevens en privé-informatie is wordt verstuurd naar het buitenlanders, waar mensen frauderen en gebruiken data en informatie en menseninformatie om te creëren manier om in Nederlands te komen. En ik wil graag even mensen op de alert data. Mensen krijgen valse documentatie bij de verbruiken van onze mensen data en informatie. En ze hebben ook huis in Nederlands gekocht. Hoe kan dat nou? Is omdat iemand anders data en informatie is gekopieerd. En mensen zitten niet om te controleren, oké? Van grote organisaties, zoals het National Nederlands grote corporation dat zit hypotheken en zo leningen uit te geven. Ik vind dat jullie moeten je eigen mensen onder de hoofd gaan brengen en knip de derde partij uit. Omdat de derde partij is de mensen dat creëren chaos voor je corporation institution. Dus dit is een situatie waar deze buitenlandse advocaat is afgelogen. Bel Nederlands op, vraag voor data en informatie over iemand anders en zeg dat die persoon heeft gevraagd, omdat de persoon, het was niet waar en de informatie, this is identity theft. En deze persoon krijgt gevangenisstraf voor wat ze heeft gedaan, omdat ze heeft gelogen, degene heeft niet gevraagd, degene heeft, deze vrouw is een logenaar, deze vrouw heeft de data en informatie verbruikt van iemand anders om some sort of a nieuwe start en probeert onder de tapijt om te vegen. Some sort of a nieuws komt van een organisatie, institution, and it is, so it says, je krijgt hulp om een situatie op te lossen, oké? At our moment come up voor een kreeft en een vis family, some sort of an ontrek situatie waar de rechter recognized dat een kreeft en een vis heeft iets gedaan. En het heeft mee te maken met de fraudeur van geld, oké? Ik zie dat een waterman weeskal of tweeling heeft nou, die maakt zorgen over een issue en een probleem en een situatie. Mensen is nou van op de hoogte dat deze man heeft niet de waarheid verteld. Heel veel van jullie at our moment kom op voor Schorpionetje, zakenman, rijke Schorpionetje, some sort of problemen, je moet meer belasting gaan even terugbetalen. Heel veel van jullie hebben een vijand en dit is een man. Een man is je grootste vijand, dus wees voorzichtig en bekijk er wat is hier en wees echt voorzichtig wat gebeurt.
Now, a bank financial institution, and sommige van jullie komen achter some groot diefstal met een lening en dat soort of thing, dat je was opgelicht met een lening. Informatie is nou boven water gekomen. Mensen zitten om te bekijken. Mensen recognize dat er groot diefstal en corruptie zit in een bank financial institution of een leningorganisatie. Ik zie dat iemand zit om te kijken, hey, zit mij een Kreeft persoon heeft iets gedaan en die zit nou om te kijken als ze worden bekijken of een onderzoek of mensen zitten, een onderzoek of mensen zitten te volgen, omdat iemand is van op de hoogte dat ze hebben iets gedaan en de organisatie institution zit daar om te kijken. Een ramman, mensen komen achter wat een ramman heeft gedaan. En ik zie dat een waterman, weeskal of tweeling en een scorpionman gaat opgeven dat een ramman heeft ze gevraagd voor geld en financieel steun in het verleden. Een waterman, weeskal of tweeling gaat even een familie even helpen om even een situatie op te lossen waar een corporation institution creates some sort of a problem en eind komt naar deze situatie. Deceptiveness op de workfloor met een Scorpion man en mensen is nou van op de hoogte eind komt voor een Scorpion man op de workfloor of een zakenman vanwege some sort of a oneerlijk spelletje. Dus dames en heren, ik ga het even zeggen namaste tot de volgende keer. Ik wens jullie een goede week en ik hoop dat whatever de issue en problemen is, je kunt oplossen deze situatie. Je bent van op de hoogte wat te verwachten. Namaste.